Een vrouw beminnen. Een gedicht van Ed Hoornik. Een vrouw beminnen is de dood ontkomen. Weggerukt worden uit dit aards bestaan. Als bliksems in elkanders zielen slaan. Tezamen liggen, luisteren en dromen. Meewiegen met de nachtelijke bomen. Elkander kussen en elkander slaan. Elkaar een oogwenk naar het leven staan. Ondergaan en verwonderd bovenkomen. Slaap je al? Vraag ik. Maar zij antwoordt niet. Woordeloos liggen we aan elkaar te denken. Twee zielen tot de rand toe vol verdriet. Ver weg de wereld die ons niet kan krenken. Vlakbij de sterren die betoverend wenken. Het is of ik dood ben en haar achterliet. Lamento, een gedicht van Remco Kampert. Hier nu, langs het lange, diepe water, dat ik dacht dat je altijd maar, hier nu, langs het lange, diepe water, waarachter oeverriet de zon, dat ik dacht dat altijd maar je ogen, en de lucht, altijd maar je ogen en de lucht, altijd maar rimpelend in het water, rimpelend. Dat altijd in levende stilte, dat ik altijd zou leven in levende stilte. Dat je altijd maar, dat wuivend oeverriet altijd maar, langs het lange, diepe water. Dat altijd maar je huid, dat altijd maar in de middag je huid. Altijd maar in de zomer, in de middag je huid. Dat altijd maar je ogen zouden breken. Dat altijd van geluk je ogen zouden breken, altijd maar, in de roerloze middag, langs het lange, diepe water, dat altijd maar het licht roerloos in de middag, dat altijd maar het middaglicht, je okere schouder, altijd in het middaglicht. Dat altijd maar je kreet, hangend. Altijd maar je vogelkreet, hangend in de middag, in de zomer, in de lucht. Dat altijd maar de levende lucht, dat altijd maar het rimpelende water, de middag, je huid. Ik dacht dat nooit. Hier nu, langs het lange, diepe water, dat nooit. Ik dacht dat altijd, dat nooit, dat je nooit, dat nooit vorst, dat geen ijs ooit het water, hier nu, langs het lange, diepe water, dacht ik nooit dat sneeuw ooit de cypress, dacht ik nooit dat sneeuw, nooit de cypress, dat je nooit, nooit meer vorst.